Het grootste evenement van Arnhem-Zuid, zou je kunnen zeggen, gaat zometeen plaatsvinden. Ik mag namens de gemeente als wethouder dat zometeen openen. Er ligt even een excuus op zijn plaats dat het wat moeizaam is gestart, maar persoonlijke omstandigheden liggen daaraan ten grondslag. Dus valt er in de organisatie niet te hard af, zou ik zeggen, want het is toch een heel mooi feest. En over een paar minuten begint dan Elderveld Open. Als wethouder evenementen vind ik het een eer om het grootste festijn in Arnhem-Zuid te mogen openen. Zometeen, dames en heren, als het allemaal een beetje vol loopt, is er voor iedereen heel wat moois te beleven. Je kunt je slag slaan, inkopen op de braderie. Met bijna 80 kramen, heb ik begrepen. En vergeet ook vooral het winkelcentrum niet te bezoeken. Er zijn veel speciale acties, dus voor iedereen is er wat wils. Muziek- en dansliefhebbers komen ruim aan hun trekken. Met twee koren, één harmonieorkest, twee solo-artiesten en maar liefst vier coverbands die de hele dag mooie optredens voor u gaan verzorgen. Elderveld is voor de oren dus ook een feestje. Ook voor de jongeren zijn er allerlei leuke activiteiten bij het kunstwerk. De boodschappentas worden spelletjes georganiseerd. Springkussen en aan het einde van de braderie kun je met de dieren knuffelen bij de stichting Sunflower Ranch. Een bekende stichting die heel goed met dieren en kinderen kan samenwerken. Dames en heren, tijdens de droogte van de afgelopen zomer zijn de bloembakken verpieterd. Maar dankzij Animals & More zijn ze gelukkig opnieuw gevuld en worden ze ook nog eens goed verzorgd. Samen met de winkeliers wordt Elderveld Open mogelijk gemaakt door sponsoring vanuit het wijkplatform en vanuit de burgerkracht. Zo blijkt maar weer eens dat er veel te doen is op Elderveld Open. Heel veel Elderveld inwoners zich van hun beste kant laten zien. De organisatie van Elderveld Open is in handen, dames en heren, van drie kanjers van het wijkplatform. Mag ik dan ook dank en waardering en applaus voor Linda Klop, Brenda Labij en Daniel Honk. Ik hoop dat iedereen er een heel gezellig feest van gaat maken tijdens deze Elderveld Open. Dank u wel. Bye.
Thank you.